Zondag Joert hebben we de Aroene Simmer net volop van de hand. En Joert een volle nice simmerdag. En morgen wordt het tegen warm. Maar eerst hebben we nu en vannacht een droeg waartype. Kans op mist, temperaturen tol rond 15 graden. En net al te volle wind, zwak uit het zuidoosten. Maar misschien in het waardgebied nog een lichte treien. Dan morgen dag, dan hebben we het zinnen. Dan staat er gewoon meer en meer bewolking. En het lijkt het op de meeste plekken droeg te blijven. Of het met een verdwaalde rein of tongerbui wijzen. Let op het dag. En de temperaturen zijn maar de wijze, 23 tot 26 graden. En dan morgen dan is het altijd nog zo'n 22 graden, flink warm. En morgen de nacht, in de nacht van sneeuw op sneeuw, zo'n zonnetje of 18 graden. En dan lijkt het bij ons droog te blijven. De wind komt morgen uit het zuidoosten mee. En die zal zwak of matig wijzen, kan even zuidelijk wijzen, maar let de krimpt op weer even. En dan terug naar sneeuw. Er wordt een dag met rein en tongerbuien, stevige buien. Maar kans op windstichten en verder is een temperatuur tussen de 21 en de 23 graden nog altijd simmerwarmte. De wind die zal matig wezen en komt meest uit zuidelijke richtingen mee. Het fruitjoch, manje een enkele bui, meestentijds hoe daar aardig droeg de zinnen erbij, 19 graden. En tiesje betekent stevige buien en een temperatuur zo om en bij de 18 graden hinnen. En waasje zijn 17 graden, maar rein, flink wat rein. Het wordt een tige, wierte, wieke takkenmikke. We moeten morgen maar weer even in het waasje.